Gertje, je hebt een kakhoofd. Kakhoofd. Nou in. Je hebt een kakhoofd. Fuck jou. Je stoel stinkt naar kak, je broek stinkt naar kak, je hebt gewoon een kakhoofd. Heb je jouw hoofd wel eens gezien? Die is bruiner dan die van mij, hoor. Oké. Hij heeft een kakhoofd. En ik heb een bananenhoofd, geen kakhoofd. Je hebt een kakhoofd. Jazeker. Pokken met je Je hebt handen. een kakhoofd. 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 Gert heeft een kakhoofd. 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 Godverdomme. Kom hier, helemaal kapot maken.